U kunt ID Photos Pro downloaden door te klikken op de link in de e-mail die u van ons heeft ontvangen. U kunt ook klikken op de link in de beschrijving. Open het bestand en volg de stappen van de installatie. De software wordt daarna opgestart in demo-modus. U kunt de software activeren met de knop onderin of door in het menu op Activeren te klikken. Klik vervolgens op Nu activeren. Vul het serienummer in welke u per mail van ons heeft ontvangen. Indien u de versie met de dongle heeft besteld, kunt u deze nu in de computer stoppen. Klik op Volgende. Klik daarna op Online activeren. Klik op Begin de activatie. Vul in het volgende scherm uw e-mailadres in. De overige velden zijn optioneel. Klik op Volgende. Kopieer de activatiecode die wordt weergegeven. Ga terug naar ID Photos Pro en plak de activatiecode in het gele veld. Klik op Volgende. De software is nu geactiveerd. Klik op Voltooien. Wanneer het bijna tijd is om ID Photos Pro te verlengen, verschijnt een melding onderin het scherm. Klik op Vernieuw en ontvang bonus. Wanneer u nog geen licentie heeft gekocht, klikt u op de knop Koop nu. Wanneer u al een licentie per mail van ons heeft ontvangen, klikt u op Activeer vernieuwing. Klik op Online activeren. Klik op Begin de activatie. Kopieer de verlengcode welke u per mail heeft ontvangen. Plak de verlengcode op de pagina. Klik daarna op Controleren. Bekijk de nieuwe datum waarop uw licentie verloopt en klik op Licentie verlengen. Vul in het volgende scherm uw e-mailadres in. De overige velden zijn optioneel. Klik op Volgende. Kopieer de activatiecode die wordt weergegeven. Ga terug naar ID Photos Pro en plak de activatiecode in het gele veld. Klik op Volgende. De software is nu geactiveerd. Klik op Voltooien. De software zal vervolgens opnieuw opstarten, waarbij de nieuwe verloopdatum in beeld verschijnt. Klik op de blauwe balkjes in het linkermenu. Klik op Deactiveren. Klik op Nu deactiveren. Bewaar de deactivatiecode. Volg nu de stappen om de software te activeren op de nieuwe computer.